delicious. Oh my, you know what? Since we're... Dus ben nu aankomen. Oh my god. Je gaat er niet aankomen. Hé, daar hangen mijn... Heel mijn fucking worst naar mij. Steffi, zoek alsjeblieft een andere broer. Mijn haar stinkt naar worst nu. Ik ben hier vandaag met Steffi, we zitten in de auto. Steffi, ben met Steffi heel weer naar de zee geweest. Steffi is dan met mij. Ik probeer stink of zo. Ja. Ja, sponsor mij. Ja, dus Steffi is dan ook bij mij geweest. En nu zijn we onderweg naar Steffi van we gaan in het groot scherm van Gerardsbergen. We gaan vertrekken, we gaan vertrekken. We gaan ja, naar Gerardsbergen gaan, naar het groot scherm. En we gaan er gaan supporten voor de Rode Duivels. Hey! Hey! We have food, bitch! Ik heb dus oude hitclub cd's mee. Allemaal, een hele verzameling. En we dachten, we gaan dat gewoon opleggen en een keer throwbacks doen naar al de leuke liedjes. En kijken wat ze nog kennen. Dus ja, enjoy. Enkel uiterlijk vertoon. Jij bent lelijk, hij is schoon. Wordt er niet de tijd voor je ware aard. Innerlijke schoonheid is het meeste waard. Kijk naar wat je hebt gedaan. Het zit van binnen. Je kan schitteren als je wil. Je hoeft geen glitter, nee, tegendeel. Oh, zonder ringen aan je hand ben jij een pure diamant. My happy ending. You were all the things I thought I knew, and I thought we could be. You were everything, everything that I wanted. We were meant to be, supposed to be, now we lost it. Nee, doe niet. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up. This is something new, the Casper Slide Part 2, featuring the Platinum Band. And this time, we're gonna get funky. Funky. Everybody clap your hands. Clap, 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 clap your hands. One hop this time. One hop this time. Disconnect from all intellect and let the rhythm affect the inhibition. Follow your intuition, free your inner soul and break away from tradition. I'm falling out my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. Catch my heart before it shatters and make me live again. Baby, after so long that I'm over you, baby, it's so wrong. I want you back. Yo, I got a fake ID though.
just a little too close to me. Pick up, yes, I'm coming down with an ice cold fever. Ice cold fever. Ice cold fever. So I just keep going. I don't know where I belong. I belong to you. Deep on the shore, is it back to the morning show? Fuck you. Oh my god, Steffi, waarom zijn jullie hier? Nee? Ik heb een liedje gevonden op de hitclub voor vanavond. Oké. Traag naar Brussel. Op de E40 van Brugge tot Beernem, ter hoogte van Sint-Nijs-Westrem, in Zwijnaarden en in Aalst. What you gonna do with all that junk inside the trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my hump. Kijk naar achter. Spend time, not money, and mix your milk with my cocoa puffs. Milky, milky cocoa, mix your milk with my cocoa puffs. Milky, milky ride. You can look, but you can't touch it. If you touch it, I'ma spread some drama. You don't want no drama. Mijn vinger! Baby. Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Like me? Don't you? Don't you, baby? Don't you? You, I don't like your girlfriend. No way, no way. Think you need a new one. Hey, you, I can be your girlfriend. Dus we zijn aangekomen, eigenlijk al een kwartier geleden, maar we hebben nog een beetje rondgereden gewoon voor de fun, omdat het eigenlijk echt super leuk is. Wauw, fantastisch. Oké, dus dat is even tussendoor, zodat jullie nog iets aan, zodat jullie dus weten hoe dat ik ben in een auto. Je kunt waarschijnlijk ook altijd zien aan mijn Snapchat. Heb je het niet gezien op mijn Snapchat, hoe dat ik ben in de auto? Voeg me dan zeker toe. Volg mij ook op Instagram, want misschien op Instagram post ik ook wel een keer zoiets. Nee, dat doe ik niet, maar ik post genoeg selfies. Oké, maakt niet uit. Volg mij gewoon op Instagram. Volg Steffi ook op Instagram. De links staan hieronder. Ik heb fucking warm, want ik heb echt de vette trui aan van Nike. En oké, hier ga ik dus stoppen. Ik heb ook een Oké, ja, dus wij gaan vanavond supporten voor de Red Devils. Het is vanavond, ja, nu zijn we dus zondag, dus ik weet niet wanneer ik ga uploaden. Ooit wel. Nee, en als je niet uploadt, dan ja, dan is het niet. Hè. Dat wil zeggen dat we dus verloren hebben. Oké, ja, doei! Motherfuckers. Never ever meet another cracker so frosty.